We zijn op de Kraaghoeve, de zorgboerderij van de Zeeuwse Gronden, een psychiatrische instelling. Goed nieuws voor de bewoners met een psychische kwetsbaarheid in West-Zeeuws-Vlaanderen, want de Zeeuwse Gronden vestigt zich bij ons op een woonlocatie in Breskens. Mooie plannen, daar zijn we al de hele tijd mee bezig voor een woonvoorziening ook in West-Zeeuws-Vlaanderen. We hebben al heel wat woonvoorzieningen in Zeeland, maar West-Zeeuws-Vlaanderen ontbreekt nog. En wij hopen toch op korte termijn iets moois in Breskens te kunnen realiseren. Ik heb begrepen dat er bij sommige bewoners wat zorgen bestaan. Dat klopt inderdaad, die bestaan al een tijd. We zijn al een aantal jaren geleden in gesprek geweest met bewoners van Breskens. We hebben ze ook uitgenodigd om een keer langs te komen op een andere woonvoorziening. Er zijn ook een aantal mensen geweest in Axel. Dat is een heel fijn bezoek geweest, maar zorgen blijven bestaan. Mensen die hebben ook vooronderstellingen van hoe iets eruit ziet of hoe die bewoners zijn. En dat is lastig om daar mensen te kunnen geruststellen. Dus ik denk dat het voor ons gewoon heel belangrijk is om met de mensen van Breskens in gesprek te blijven. En we blijven ze ook uitnodigen. Kom vooral kijken op andere woonlocaties. Kijken hoe het daar gaat. Hoe dat in de buurt past. En ik denk dat we dan eigenlijk de zorgen kunnen wegnemen. De tijd is toch wel voorbij dat we zeggen dat mensen met een psychiatrische ziekte dat de rest van hun leven in een ziekenhuis moeten blijven. Afgezonderd van de samenleving. Dat is ook helemaal niet nodig. Want als mensen gewoon hun medicijnen gebruiken en ze krijgen de juiste begeleiding. Ja, dan kunnen ze eigenlijk net zo goed als uniek functioneren in de samenleving. Vandaar dat we zeggen, we willen ze echt weer terug een thuis in de samenleving geven. Vanuit de woonlocatie in Breskens van de Zeeuwse Gronden zullen dus ook de bewoners van West-Zeeuws-Vlaanderen, de gemeente Sluis, bediend worden met een psychische kwetsbaarheid.